Je eindigt je boek, ik vind dat eigenlijk heel mooi, met een fictieve brief die je schrijft aan je ongeboren dochter. Dus daar heb ik twee vragen. Ten eerste, zou je een dochter willen hebben? En wat zou je haar als waarde willen meegeven? Ik zou graag een dochter willen hebben. Ik zou ook graag een zoon willen hebben. Maar de functie van de brief is om te laten zien dat in 4 generaties heel veel kan veranderen. Het is een antwoord op al die mensen die zeggen, met de moslims gaat het 600 jaar duren. Het gaat helemaal geen 600 jaar duren. Als je mijn leven vergelijkt met die van mijn oma, die trok van waterput naar waterput. Mijn moeder die de moderniteit aantrekkelijk vond, want ze ging naar de stad, maar ze wees de waarde van de moderniteit af. En ik kom naar Nederland en ik aanvaard die waarde, maar ik word afgewezen door de familie. En dan mijn kind, dochter of zoon. Het is mooi om, als dat in die lijn blijft natuurlijk. Zo'n identiteitscrisis niet hoeft mee te maken. Dan denk ik, ja, dat is niet in 600 jaar gebeurd. Nou, welke waarden zou ik haar meegeven? Vrijheid, dat komt met individuele verantwoordelijkheid door het gebruiken van de reden en om de reden te gebruiken. Opdoen van kennis. En kennis brengt ontzettend veel keuzes met zich mee. Dus je moet leren kiezen, maar als je kiest, dan moet je leven met de keuzes die je maakt. Daar ben je verantwoordelijk voor. En nog meer dingen. Ik zou leren spelen. Viool leren spelen, ja. Plezier maken. Ten slotte nog een vraag waar ik eigenlijk het antwoord wel al op ken, want het was de allereerste vraag die ik je stelde bij onze allereerste ontmoeting. Wat betekent Ayaan? Geluk. En ben je gelukkig? Ik ben gelukkig, dank u wel. Dank u wel, Ayaan Lucia. Ja, dank u wel. Dank u wel. Thank you.